Roger, we spraken elkaar een paar weken geleden. Hoe staat het met het album? Met het album, ja, daar hebben we het toen ook al over gehad. En daar zit nou echt schot in te komen. En oktober gaat het lukken, hoor. Hey Roger, maar dan ben je meer een man, ik noem het altijd nog een beetje van de rockmuziek. En dan sta je vaak tussen allerlei feestartiesten. Nou ja, en dat vind ik er nou net zo mooi van. Ik ben geen Nederlandstalige zanger. Ik waardeer het enorm natuurlijk. Pak Hazes, maar het is allemaal wereldnummers. Maar ik doe in mijn Engelstalig repertoire zit ik er toch altijd lekker tussen. Ja, omdat de mensen toch misschien zoiets hebben van nou, het is heel de avond al Nederlands. Ook op een Hollandse middag of weet ik het wat. Even een half uurtje Engels ertussendoor. Nou, vinden de mensen heerlijk en ik draai lekker mee, ja. We gaan nog videoclips opnemen. Want ja, we hebben al leuke ideetjes van een paar liedjes. Wat we willen gaan doen van ideetjes dan. En ik denk dat er wel een beetje buitenland in gaat zitten om dat op te gaan nemen. Geen Spanje of dat soort dingen. Maar dan denk ik meer aan Engeland, Ierland. Of misschien nog dat we even naar Amerika gaan. En omdat dat eigenlijk het land is zeg maar, dat bij mijn liedje gaat passen. Je zingt ook inderdaad Engelstalig. Heb je ook de ambitie om over de grens op te treden en om over de grens door te breken? Nou, ik heb pas geleden hadden ze mijn videoclip gezien. En toen hadden ze al iets laten horen van mijn nieuwe album. En ook een bekende van jullie nou ondertussen, Philip de Haze. Ja, dat is eigenlijk een bekende tv-presentator in België. En ja, die had dat dan gehoord. Nou, die had mij gelijk naar Oostende gevraagd dan, voor een tv-opname. Dus ja, België is misschien toch iets moeilijker om binnen te komen. Maar je weet het nooit natuurlijk, we doen er ons best voor.